Vandaag ga ik het hebben over het opnemen van video, over mijn apparatuur. De hoofdcamera is de GoPro Hero 8. Dit is de GoPro Hero 8 en hier is de afstandsbediening. Ik foto's, video's en timelapse kan maken. Snel aanzetten. Verder heb ik in dit tasje Canon G7X Mark II. En hier achterop de Insta360 One X2. Canon gebruik ik meestal voor statische opnames, als ik stilsta. Dan kan ik ook de zoomlens gebruiken die de GoPro niet heeft. Om handsfree te kunnen filmen gebruik ik de klem die ik op mijn stuur monteer. En die bevestig ik aan de stuurbuis. Samen met een ballhead, zodat ik de camera horizontaal kan monteren. Veel mensen vragen zich af wat voor drone ik gebruik. Het geheim is dat ik helemaal geen drone heb. Dat doe ik met behulp van de Insta360 360 graden camera. Insta360 One. Nu heb ik de One X2. Dat is eentje van de derde generatie. Die maakt een stuk betere opname. Hierboven zie je de Insta360 camera. Die ga ik nu even aanzetten. De afstandsbediening die werkt niet zo goed. Bluetooth. Gebruik ik hem voor en achter. Ik de fietsers achter me op kan filmen. Zijkernen. Maar dat hoeft allemaal niet met de 360, want dan kan ik achteraf in de software editen. Dus de 360 Studio heb. Het is een leuk punt om de Insta360 hier te monteren. Ik wil over de sluis. En dan kan je een mooi filmpje maken. Een extra bandje voor de zekerheid. Daar heb je. Camera eraf. Fietsen.
filmen. Nu heb ik de klem hier op de drager. Dan kan ik de GoPro op de selfie stick schroeven. Zo. Misschien iets minder ver. Dus even kijken of die horizontaal staat. En dan kun je zo gaan fietsen. Natuurlijk geen wandelaars. In plaats van de GoPro kan ik natuurlijk ook de Insta360 daar bevestigen. Daar alle kanten mee opkijken. Dan heb ik de GoPro achter op de drager. Insta360. Filmt naar voren, opzij. Filmt vanaf zij, de zijkant. Zo, nu film ik vanaf de achterkant. Dan krijg je weer een heel ander effect. De camera loopt. Wat ik ook kan doen is de Insta360 op deze schroef, of deze pin mount, noem je dat, en dan in de grond steken. Dan schroef ik hem erop. En dan zet ik hem bijvoorbeeld hier. In de sneeuw. Dan moet ik hem natuurlijk niet vergeten ergens laten liggen, zoals met mijn andere camera is gebeurd.
Nou schroef ik de GoPro op deze klem